Wier wil meesken een bijzonder nachtleven zien litten. Er worden plannen maken voor de eerste nachttuin van Friesland. En in de tuin wordt het dan mogelijk om met een telescoop naar de sterren te zien. Deze bult is zeg maar alle restanten van het park wat hier omheen gemaakt wordt neergegooid. Om hier straks een astronomisch punt te maken. Zodat we naar de sterren kunnen kijken en dan wel op een ouderwetse manier via de Huygens-lens. Dat is eigenlijk een paal met een grote lens waar je dus straks naar de sterren kan kijken. En dat is een onderdeel van de nachttuin die we willen gaan realiseren. Vooral in deze regio bij het Wad, dat is de duisternis en de nacht is gewoon eigenlijk bijzonder mooi. En op het terrein waar vroeger Lautastaat heeft gestaan, daar bevinden wij ons nu. De dingen die we nu bedacht hebben zijn dus de poort waar dus een gemetseld dak op zit met spouwen erin. En daar kunnen dan 5 vleermuizensoorten in nesten die hier in deze omgeving zijn. En we hebben eigenlijk een beetje een klein amfitheatertje willen maken. Zodat we hier ook voorstellingen of lezingen kunnen geven in de open natuur. De nacht is gewoon prachtig, daar willen we gewoon iets mee doen en dat moeten de mensen ervaren. Beleef het en kom met ideeën.